Nou, de reden is heel simpel, omdat het in de staatsregeling staat. In artikel 96 van de staatsregeling staat: er worden regels gesteld ter zake van een uitzonderingstoestand. En er staat dus niet, er kunnen regels gesteld worden, dus het moet. En het moest al per 10-10-10. Dus je kan zeggen dat Curaçao al 10 jaar in verzuim is. Ja, dit is een algemene wet. Men denkt vaak dat dit een wet is speciaal voor de corona-epidemie. Dat is niet zo. Deze wet was al in voorbereiding voordat de corona-epidemie uitbrak. Het was zelfs al, een eerste versie was al aan de Raad van Advies voorgelegd. Dus deze wet die betreft alle crisissituaties, ook ondenkbare, waarbij het bestaan van het land of de samenleving wordt bedreigd. En dan kan je denken aan een aardbeving in de Caribische Zee, zodat er een tsunami over Curaçao komt. Je kan denken aan een orkaan die over Curaçao raast, met plunderingen. En je kan ook denken, in het ergste geval, het is niet zo waarschijnlijk natuurlijk, oorlog, oorlogshandelingen of terrorisme. Nou ja, het is zonder twijfel zo dat ook ter zake van de coronacrisis grondrechten worden aangetast. De persoonlijke levenssfeer, de bewegingsvrijheid. Maar een concreet voorbeeld waarbij het recht op eigendom wordt aangetast zou kunnen zijn dat er morgen, of nou ja, binnenkort, 100 Venezolanen landen op Curaçao. En dan is denkbaar dat de overheid een gebouw vordert, een leegstaand gebouw, en dan om daar een quarantainecentrum van te maken. Nou ja, de wet zelf, ik heb ze geteld, die heeft wel 10 garanties. Dat is het moet per landsbesluit worden afgekondigd, de uitzonderingstoestand. Dus de hele ministerraad en de gouverneur erbij. Het moet voldaan zijn aan die strenge eis dat het gaat om een crisissituatie die het bestaan van dit land of de samenleving bedreigt. En dat moet getoetst worden door de ministerraad, door de gouverneur, maar eventueel later zelfs door de rechter. Nou ja, verder wordt, als eenmaal die uitzonderingstoestand is afgekondigd bij landsbesluit, dus niet door alleen één minister, maar bij landsbesluit, dan kan de Staten de volgende dag nog er een einde aan maken. Dus de Staten heeft uiteindelijk een zeggingsmacht hier. Nou ja, verder kan je zien dat ook in andere plaatsen de betrokkenheid van de Staten verzekerd is. Als bijvoorbeeld er een noodverordening wordt getroffen. Bijvoorbeeld, men vindt het nodig om de afkoelingsperiode bij de faillissementsbesluit, om die te verlengen, om bedrijven wat meer ruimte te geven. Als dan zo'n noodverordening wordt gemaakt, moet meteen naar de Staten en dan moet dat in de eerstvolgende vergadering al bekrachtigd worden. Nou, verder heeft de wet die voorziet in een flexibele toepassing. Dus de wet, dat is artikel 26, die zegt: het is mogelijk om al die maatregelen, of sommige maatregelen. Wat men denkt is dat alles wat mogelijk is in die wet wordt toegepast op de coronacrisis. Dat is absoluut niet het geval. Bijvoorbeeld de vrijheid van meningsuiting. Waarom zou je die beperken tijdens een coronacrisis? Dat is onzin. Dus je kiest eruit wat nodig is. Voor mondkapjes, voor avondklok, voor veilige afstand. Eventueel, als je de scholen wil sluiten, moet er ook. Maar in ieder geval, de wet voorziet erin dat dat geleidelijk wordt toegepast. En ook geleidelijk kan worden teruggenomen. Dat kan je noemen op- en afschaling. En wat ook heel belangrijk is een eis. Dat is de eis van proportionaliteit en subsidiariteit. En proportionaliteit wil zeggen dat het middel wat je toepast, die maatregel, die moet geschikt zijn voor het doel wat je wil bereiken. Het mag niet zwaarder zijn dan wat het doel eist. En de subsidiariteit wil zeggen dat er niet een lichtere maatregel mogelijk is. Maar ja, dan heb je ook nog
altijd de toegang tot de rechter. Hè? De toegang tot de rechter, tot de burgerlijke rechter. Die is verzekerd in de staatsregeling, in de Rijkswet op het gemeenschappelijk hof van justitie. En ook in het EVRM, hè, de Mensenrechtenverdragen. Dus iedereen, en het gaat hier bij die uitzonderingstoestand om een landsbesluit. Het gaat om ministeriële regelingen, hè, met algemene werking. En die kunnen volop getoetst worden door de burgerlijke rechter. Dus als je vindt dat je rechten ten onrechte worden aangetast, je kan altijd naar de burgerlijke rechter. En je kan dat ook in kort geding doen. En als er bij grote spoed is, dan denken we dat op dezelfde dag een zitting is en dezelfde dag een uitspraak komt. Nou ja, al die garanties die ik zojuist nog noemde, dat zijn natuurlijk garanties daartegen. Maar je zou kunnen zeggen, het papier is geduldig en een kwaadwillend regime die trekt zich daar niks van aan. Nou, dan hebben we nog als laatste boei, en een hele belangrijke garantie is dat, artikel 43 lid 2 van het statuut. Kijk, Curaçao maakt deel uit van het Koninkrijk der Nederlanden. Het Koninkrijk der Nederlanden, de regels die staan in het statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden. En artikel 43 zegt dat als de fundamentele rechten en vrijheden, als de rechtszekerheid, als het behoorlijk bestuur structureel worden aangetast, dan moet het Koninkrijk ingrijpen. Want dan is het namelijk een aangelegenheid van het Koninkrijk. En de gouverneur moet daarop letten. Het staat in het reglement voor de gouverneur. De gouverneur mag niks tekenen of nergens aan meedoen als dat in strijd is met een aangelegenheid van het Koninkrijk. En dat is dus dit. Dus als de rule of law, de rechtsstaat, hier zou worden aangetast, en dat gebeurt als misbruik wordt gemaakt van deze wet, dan zal meteen het Koninkrijk moeten ingrijpen. Ja, op zichzelf is het te prijzen of positief dat men zich druk maakt om grondrechten. Maar in dit geval is de kritiek ongegrond. En dus wel om 3 redenen. In de eerste plaats omdat men niet rekening houdt met de waarborgfunctie van het Koninkrijk, die het werkelijk onmogelijk maakt dat Curaçao afglijdt naar een dictatuur of politiestaat. In de tweede plaats wordt geen rekening gehouden met de context. Al die bepalingen die erin staan, die worden helemaal niet ingezet. Die zijn bestemd voor ondenkbare crisissituaties. Er was een orkaan, zoals een tsunami, zoals een revolutie. Daarvoor moeten zij geschikt zijn. Maar voor de coronacrisis zou je bijvoorbeeld zeker niet de vrijheid van meningsuiting willen beperken. Dat is onzin. Dus men houdt geen rekening met de context. Hè. En de context, op dit moment is dat de coronacrisis. Maar die wet is algemeen. Die is voor alle crisissituaties geschreven. Ja, en in de derde plaats houdt men dus niet rekening met die 10 garanties die ik ook al heb opgesomd. Dus als je wel rekening houdt met deze 3 punten en je bekijkt deze wet realistisch dan is het een hele fatsoenlijke wet die goed in elkaar zit. En ook een wet die dus al 10 jaar geleden had moeten worden gemaakt. Hè. Curaçao is in verzuim met zo'n wet te maken.